En hier zitten we dan, met ongelooflijk toffe meisjes. Mooie meisjes ook. En ik ben tante Rommers. Kennen jullie mij? Ja. Ja, hè? Ik heb al heel veel avonturen beleefd met heel veel heel bekende schilders, schilderessen, beeldhouwers. Wel, ik zat op een dag, lang geleden, in een dorpje in Frankrijk. De Dordogne. Kennen jullie de Dordogne? Nee. Ergens in Frankrijk. Heel gezellig, heel gezellig. En ik had daar een vriend en dat was de dorpsleraar. Die gaf daar les op de school. En op een middag zaten wij op het terrasje en wij waren een glaasje wijn aan het drinken. En wij zaten op een terrasje, in het zonnetje, gezellig te babbelen. Maar ineens kwamen er vier jongens aangelopen. Helemaal buiten adem, die kwamen heel hard aangelopen. En die hadden een hondje bij. En dat hondje, dat heette Robot. Een grappige naam, hè? Robotje. Dat was een heel grappig hondje. En een heel slim hondje ook. En wat was er nu gebeurd? Wel, dat hondje dat had een grot ontdekt. En die jongens waren zo nieuwsgierig dat die oudste van die jongens was gaan kijken. Want dat hondje was maar heel de tijd aan blaffen, blaffen, blaffen. En die keek naar beneden in die grot en die was in die grot gevallen. Wow, naar beneden. Vol schrammen en builen. Gelukkig niet erg. En weet je wat hij zag? Heel die grot stond vol met tekeningen. Prachtige tekeningen. Op de muren allemaal tekeningen van oerossen en van vogels en van grote herten en zo. Dus die jongens waren helemaal in paniek en die dachten, dat moeten wij aan onze leraar vertellen. Dus die liepen erop naar het dorp en die kwamen mij tegen met die leraar. En die vroeg, ah, meneer, meneer, ga jij mee met ons kijken naar de grot? Dus ik dacht, oké, ik ga mee. En ik dacht, ja, we kunnen niet zomaar naar die grot gaan, hè. Dan heb je wel van alles nodig, hè. Dus wat heb je nodig? Touwen en stevige schoenen en veel lampen. Natuurlijk, als je honger hebt, een boterhammetje. Dus ik maakte een boterhammetje met kaas, Franse kaas, want in Frankrijk eten ze Franse kaas. En een grote thermostee, voor moest het lang duren. Een grote thermostee mee. Zo, en wij naar het bos. Samen met het hondje en samen met die vier jongens. Want dat hondje, Robotje, dat wist de weg natuurlijk, hè. Kwamen wij aan die grot, spanden die koorden en we gingen helemaal naar beneden. En ik deed het licht aan. Zo mooi dat dat was. Zo mooi, grote tekeningen. Van inderdaad mammoeten en oerossen en geiten en vogels en vissen. En toen besefte ik, ja, dat is wel heel, heel erg oud. In die grot, daar woonden vroeger oermensen. Kennen jullie dat, oermensen? Ja. Dat waren heel, heel, ja, een beetje woeste mensen nog. Hè. Die hadden nog overal haar. Ook die meisjes hadden overal haar. Zo hadden hun gezicht en zo. Ja, maar ja, hè, toen was iedereen zo. Hè. Dat is eentje tekenen. Hè. Oermensen hadden ook lange haren, grote neuzen. De mannen hadden een baard. Toen waren er nog geen scheermachines. Nee, dat was nog niet uitgevonden. Het scheermachine was nog niet uitgevonden. Een beetje kromme benen hadden die ook nog, hè, van zoveel in de bossen te lopen. En op die benen stonden natuurlijk heel veel haren. En in de winter zaten die allemaal samen in de grot. En dan maakten die een vuurtje, dan zaten die allemaal rond het vuur. En dan begonnen ze op de muren te tekenen. En we weten nog altijd niet waarom dat die dat tekenden. Misschien was dat omdat ze dan dachten dat ze beter de dieren konden vangen. Dat ze de dieren een beetje aanbaden. Dat zullen we nooit weten, want het is 17.000 jaar geleden. Dat kunnen we niet meer vragen, natuurlijk. Hè. Wat denk je, gaan wij dat ook doen? Ja? Ja. Ja? Gaan wij op rotsen tekenen? In ons geval zijn het natuurlijk maar kleine rotsjes. Want zo'n grote rots, dat hebben wij niet. Hè. Jullie mogen allemaal zo'n rotsje pakken. Of een steen, naar keuze. En dan hebben we natuurlijk van alles nodig. Hè. Wij gaan niet met houtskool tekenen, wij gaan met stiften tekenen. Dus jullie mogen allemaal een zwarte stift pakken. Dat is zo'n beetje zoals houtskool. Hè. Ik heb voor jou ook nog eentje. En dan gaan we eerst de verf mengen. Maar ja, zij hadden natuurlijk geen mooie rode kleur zoals dit. Hè. Dus zij pakte oker. Dat kwam uit de grond. En hoe maak je nu een okerkleurtje? Heel gemakkelijk, je pakt rood. En je doet er een klein beetje zwart bij. Plop eruit. Zo. En dan pak ik een penseeltje. En een beetje water. Zal ik voor jullie het kleurtje mengen en dan kunnen jullie daar met
schilderen. Kijk, het wordt al donker. Het kleurtje wordt al donkerder. En je ziet het, hè. Op de mooie tekeningen zie je hoe mooie kleuren zij gebruikten en hoe prachtig zij tekenden. Dat doen we hetzelfde met geel. Dat zal ik op een ander mooi bordje van een van mijn verre reizen meegebracht. Mooi, hè? Heb ik van de keizer van China gekregen. Zo, een beetje zwart. Een ander penseeltje. Een klein beetje water. Dan gaan we dat ook mengen. En dan zijn wij klaar om dat op de stenen te schilderen. Zo. Heb ik dit al? En nu zijn we klaar. We hebben onze steen. We hebben onze stift. En dan mogen jullie iets tekenen. En dat kan een diertje zijn, maar dat kan ook... Want soms tekenen ze gewoon cirkeltjes. Of sterretjes, of de zon, of de maan. En heb jij al een idee? Ja. Ja? Ze heeft al een idee. Hebben jullie al een idee? Ja. Een lieve heersbeestje. Ah ja, want dat was er ook toen. Echt? Ja, die waren er wel, hè. Maar die aten ze niet op, hè, lieve heersbeestjes. Ga je het een beetje schilderen ook? De aardekleuren? Lukt het daar? Ben jij een mammoet aan het tekenen? Oeh, gevaarlijke mammoet. Oh, wauw. Ja, het waren dan wel oermensen met heel veel haar, maar ze zagen elkaar ook nog wel heel graag. Hè? Dus ze hadden heel mooie hartjes, konden ze ook tekenen. Hè? Wil je ze inkleuren? Zal ik de rode verf voor de rode hartjes geven? Het is heel mooi. Het is leuk, hè? Jullie kunnen ook totaal andere dingen op stenen tekenen. Hè, daarna. Het hoeft niet altijd van de oertijd te zijn, natuurlijk. Hè. Dat is mooi. Oh, ik ga het toch eventjes laten zien. Kijk eens hoe mooi dat ze dat gedaan heeft. Zoals Femke, hè. Nee, kijk. Mooi. Wil jij nog een steen? Is het eender? Zo eentje? Ja. Dat is een mooie platte, hè. Mag je ook een been? Mag ik dat even laten zien? Kijk, dat is een been van een oeros, heeft ze getekend. Hier is een mammoet, een heel mooi, maar wel een heel gevaarlijke mammoet. Heb jij getekend, hè? Ik ga eventjes haar tekening ook laten zien, want dat is bijzonder mooi. Kijk eens hoe mooi. En hier, toch voor te verdedigen, een pijl. Mooi, hè? Heel mooi. Kijk, jullie mogen allemaal jullie tekening eventjes aan de camera laten zien. Hoe mooi jullie. Ik zal die van u pakken, dan kan jij die anderen ook. Is het? Laat eens zien hoe mooi. Mooi, hè? En terwijl die ongelofelijke talenten hier aan tafel verder aan het schilderen zijn, nemen wij afscheid. Maar natuurlijk komt er nog een volgende Hola Pola. Met weer al een heel bekende kunstenaar, die dat ik zelf natuurlijk persoonlijk gekend heb. Dag, tot de volgende keer. Dag. Dag. Dag.